Dan zou ik nu graag het woord willen geven aan Rachel Phillips om het in memoriam uit te spreken. Zij zal dat doen in het Engels. En daarna zal ik proberen in ieder geval even kort in het Nederlands de tekst te herhalen. I'd like to say a few words. We are here to remember members of our family. Who are they? Our grandfather Reuben, uncles Herman, Leo, Lucia, our auntie Bep, as well as other relatives. What were they like? What sort of life did they lead? We will never know, as we never had a chance to know them. Their lives were cut short by the tragedy that is the Holocaust. But one person did survive, our father Harry Phillips, and he carried the memory of his family to the day he passed away, and he passed these memories to his family. He always spoke of his brothers, his father, his mother whom he adored. He loved to tell of the mischief that the Phillips boys would get up to, the happy home he lived in, the village that was always in his heart. He was proud of being born in Groenlo, of the wonderful childhood he had here with his brothers and the life he had here. He continued the tradition of naming his children after his ancestors, one son named Edward Reuben, another Reuben Herman, and his firstborn child Rosina. The tradition continues with a grandson Lawrence Harry and a great-grandson Reuben. Dad's book, Zeg maar Harry, tells what life was like in the Phillips house, the adventures of the Stouter Phillips boys, winning a prize in the May Day festival, the fights with other boys, the games of soccer that would last for hours, watching the cows come into the backyard waiting for Reuben and later his sons to slaughter, and the Shabbat dinners, his brother Herman meeting and marrying his Bep. They were real people who will always be remembered by their family. They will also now be remembered by so many more. Through the Stolperstenen project, there is now a lasting memorial in front of the house that they had been born in and grew up in. It was more than a house, it was their home. Thank you to all the people involved in this project, especially Ans Luken and Maria Manasso and Jorka Plume, who found me in the first place. We would also like to thank the people of Groenlo for supporting the project and for never forgetting those who are no longer with us. Bedankt. Ik zal kort in het Nederlands herhalen voor degenen die de tekst niet helemaal hebben kunnen volgen. Rachel zegt, namens mijn echtgenoot Ellen, mijn zus Rosina, onze kinderen, mijn nicht Deborah, wil ik vandaag graag een woordje zeggen. We zijn hier om onze familie te gedenken. Wie waren zij? Onze opa Ruben, onze ooms Herman en Loetje, onze tante Beb. We zullen nooit weten wie ze waren, want hun levens werden wreed afgebroken door de Holocaust. Eén van hen overleefde, onze vader Harry Hartog. En hij bewaarde de herinnering aan zijn familie tot aan de dag van zijn dood. Hij sprak vaak over hen. Uit eerbetoon en om de herinnering aan hen levend te houden, vernoemde hij zijn kinderen Eduard Ruben, Ruben Herman en zijn eerstgeborene Rosina. Deze traditie werd doorgezet met een kleinzoon Lawrence Harry en een achterkleinzoon Ruben. Mijn vaders boek Just Call Me Harry, zeg maar Harry, vertelt ons hoe het leven was in het huis aan de Lepelstraat. Het kattenkwaad dat hij uithaalde met zijn broers en neven, de prijs die ze wonnen op de Mijnmarkt, de koeien die via de kloostersteeg de slachterij werden binnengedreven, hoe zijn broer Herman Beb ontmoette en met haar trouwde. Mijn vader had het vaak over Groenlo en de prachtige jeugd die hij daar had. Het stadje bleef hem na aan het hart liggen. De mensen die we vandaag herdenken waren echte mensen en ze zullen door ons, hun familie, nooit vergeten worden. Maar nu, door het Stolperstenen project, zullen hun namen levend blijven bij velen meer. Er is nu een echt monument, een gedenksteen voor het huis waar zij woonden. Meer dan een huis was het een echt huis, een echt thuis. We willen jullie die dit mogelijk hebben gemaakt heel hartelijk danken. Speciale dank gaat uit naar Ans Luiken, Maria Monasso en Joke Plume, met wie het eerste contact werd gelegd. We willen ook de inwoners van Groenlo bedanken voor het ondersteunen van dit project en voor het levend houden van
van de herinnering aan hen die niet meer bij ons zijn. We stand in a circle around these stones so as to allow the souls that once were active here to return to our midst. From now on, they shall be in our midst, there where they were before they were so forcibly removed and forced to follow the terrible path of suffering that followed. We mourn for them and for the loss which we experience through their exclusion and herewith commemorate them. Ja. Yes, 7.